Onze leefomgeving wordt overspoeld door giftige stoffen, zo stelt toxicoloog Abel Arkenbout van ToxicoWatch. Onder andere mondkapjes bevatten grote hoeveelheden PFAS, een toxische substantie. Daar gaat Arkenhout zometeen veel meer over uitleggen. En hij neemt ons mee in de strijd die hij voert tegen de verspreiding van deze en andere giftige stoffen. Dat is wel Arkenbout, hè? Abel Arkenbout, moet ik inderdaad wel goed zeggen. Excuus en hartelijk welkom voor het eerst hier bij Black Box Today. Dus ik mag nog een beetje oefenen op je naam. Even kijken, vertel ons eerst even wat meer over wat je doet in jouw functie en bij dat bedrijf, ToxicoWatch. Dat is een stichting waar we uitwerken. En dat is een stichting die waar mensen, of vaak zijn het groepen mensen, die aankloppen bij ons als zij een giftig probleem in een leefomgeving ontdekken. Ik noem het bijvoorbeeld een afvalindustrie of een industrie dan die steeds vieze rook uit de schoorsteen laat komen. En als dan de burgers gaan aankloppen bij de overheid, dan krijgen ze, er is niets aan de hand. Maar ze vertrouwen toch niet. Dan komen ze vaak bij ons om te vragen van, is er nou werkelijk niets aan de hand? En dan gaan wij onderzoek doen. En wij doen dat vaak met biomonitoring. En biomonitoring houdt in dat wij onderzoek doen op op levende organismes. Vaak doen we het op kippeneieren. Gewoon bij mensen in de tuin die kippen houden. Of op mos of planten. En we doen ook onderzoek op moedermelk. Ja. Maar ik wil gelijk iets opmerken van dit plaatje hier. Want ik zie, een beetje aansluitend op waar je het over had. Over de zorg die je eigenlijk voor kinderen moet hebben. Onze zorg is heel erg ook, van dat mondkapjes, gemandeerd zijn, verplicht werden, voor kinderen om te dragen. Mm-hmm. En wij zijn begonnen met, waarom doen we eigenlijk onderzoek met mondkapjes? Dat was eigenlijk begonnen eigenlijk van, er werd een enorme productie van allerlei mondkapjes. En we zagen de mondkapjes overal in de gazonnen verdwijnen. En dachten van, maar wat gebeurt er nou met die mondkapjes? Ook als ze naar de afval over worden gebracht en daar worden verbrand. En wij doen al een aantal jaren onderzoek naar PFAS. En PFAS heeft namelijk de eigenschap dat het heel moeilijk afbreekbaar is. En wij twijfelen echt van of een afvaloven deze stoffen wel kan kapot maken. En we hebben ook onderzoek gedaan. Ik geloof 20.000 uur hebben we met een meetapparaat in een schoorsteen van de afvaloven. En daar hebben we het ook inderdaad ook gemeten, de PFAS. Ja, vertel eens even wat meer over PFAS, wat dat precies is. Ja, dat is een heel moeilijk begrip. Giftig. Het zijn giftige stoffen. En je begint we hebben eigenlijk een afbeelding van. Die kunnen we even laten zien. Volgens mij is er geen af. Want het is ook. Het begint eigenlijk ook van, wat is eigenlijk PFAS? Zien we hier? Dit is een van de Europese Commissie. En daar wordt ook behandeld de Sustainable Development Goals. En hier zie je is ingezoomd eigenlijk op de PFAS, de producten. Het staat voor, dat is een beetje moeilijk, per- en polyfluor geacyleerde substanties. Dat is een heel moeilijk woord. Maar het komt eigenlijk neer van dat er fluor, gefluoriseerde verbindingen zijn. En die verbindingen worden gekarakteriseerd dat ze heel erg sterk zijn. Ze zijn bijna niet kapot te maken. En ze hebben ook nog de eigenschap, ze stoten water af, vuil, olie. En als je het in verf gebruikt, die verf blijven goed opzitten. Dat zie je bijvoorbeeld bij de windmolens. Die zijn ook gecoat met dit soort zaken om alle weersomstandigheden kunnen volstaan. En waar zien we het nog meer in terug? Even voor de beeldvorming. Dus je noemde al windmolens, waterafstotend, mondkapjes. Ja, en daar zijn we later op gekomen. Maar bijvoorbeeld schoenen, dus het waterafstotend houden. Of outdoor kleding, dat je dan droog blijft. Wel. Ja, en er wordt heel veel gebruikt in textiel. Je hebt het over pannetjes, ook. Tandpasta ook? Of ja, dat is eigenlijk weer de atomische. Maar wat wij eigenlijk bedoelen, zijn de wat meer ingewikkelde fluorverbindingen. Maar die worden helaas ook gebruikt in tandpasta. Het wordt in allerlei producten. Dat geeft hier eigenlijk ook aan in dit plaatje. Je komt het heel veel voor in
auto, de seats waar je zit, de bekleding. En, ja. Heel nuttige verbinding dus eigenlijk. Het zijn synthetische verbindingen. Ja. Inderdaad. Dus brandweer. Dus het blussen van branden wordt het uitstekend voor gebruikt. Omdat je daar de meest merkwaardige branden mee... En het zit dus continu om ons heen. En jij bent hierover geïnterviewd door de andere krant. Ja, Karel Beckman heeft mij benaderd. Ja. Die is aanstaande zaterdag te lezen. Ja, morgen dus. Ja morgen inderdaad. Ja. Vertel eens wat meer over dit artikel. Ja, nou, zo moet eigenlijk. We zijn begonnen dus eigenlijk met de vraagstelling van. De mondkapjes. Hoe zit dat eigenlijk met die giftige stoffen die in mondkapjes zitten? Nou, daar hebben wij een onderzoek geïnitieerd vanuit onze stichting. En daar kwamen een heleboel. Een hoge uitslag van PFAS eigenlijk eruit. En als je dat vergelijkt met de normstellingen die. Europa legt aan de textielbrands, zagen wij getallen die 1000 maal hoger werden bevonden. Dus dat is eigenlijk best wel kwalijk dat dat gedaan wordt in dit soort, ja, dat heet dan medisch textiel, ter bescherming, weet je al, van gezondheidsredenen. En daar zitten dus stoffen in die heel makkelijk los kunnen laten. Want het is eigenlijk een heel zacht plastic. Het is ook disposable, weggooien materiaal wel. En, mag ik de associatie maken met, heel grof, maar ik ben ook geen toxicoloog of chemicus. Ja. Maar asbest, hè, dat fijne, moet je dan daaraan denken? Oh, het zal fijner zijn natuurlijk, maar het kan vervliegen, het kan loslaten. Het kan loslaten. Dit zijn dus chemische verbindingen die als stofdeeltje, maar ook als gas kunnen loslaten. En wat het meest is, opgelost in de microvezels, waar zo'n masker eigenlijk is opgebouwd. En die laten, ik heb artikelen gelezen, echt, er zijn duizenden vezels die eigenlijk loslaten als je dat aan het ademen bent. En bovendien is het voor je mond, weet je, is het ook vochtig. Weet je wel, er ontstaat een heel medium waar deze stoffen in zitten. En je hebt het voor je mond. Je slikt het dus in. Je hebt het voor je neus. Het gaat door je neus. Bij je neus, hier zit een, dat heet dan een blood-brain barrier. Dat is een membraan wat bedoeld is om te beschermen, je hersens te beschermen tegen dit soort giftige substanties. Zou dat het karakter van volwassen mensen kunnen bepalen? Ja. Maar je had het over giftige stoffen. Hè? Dus en nu was een bekend adagium uit de toxicologie is... sola dosis facit venenum. Potjes Latijn heb ik me laten vertellen. Maar goed, dat is een... Paracelsus, Paracelsus. Is het eigenlijk nu dat je een hoge concentratie juist op die plek genereert... waar je het niet wil hebben, zo dichtbij je? De Paracelsus, daar ben ik inderdaad mee opgevoed, weet je wel, in de toxicologie. Maar waar wij nu ons mee bezighouden met, en dan hebben we het ook over dioxine en de PFAS, hebben we verbindingen die deze regel starten. Het zijn persistente, dat heet dan, die stoffen krijgen niet afgebroken. Als het eenmaal in je lichaam is, dat gaat je hele leven niet meer weg. Dus het blijft in en het blijft de toxische eigenschappen blijven het houden. Die toxische eigenschappen, wat zijn die dan en zijn die aangetoond? En bij welke concentraties? Dus daar gaat het dan om. Nou, en dan moet je dus echt gaan denken aan, en dat is dus het bijzondere met dit soort stoffen, aan nanogrammen. Dus 10 tot de min 9e, 10 tot de min 12e gram. Het zijn dus hele kleine hoeveelheden die al tot een bepaalde schadelijke effect kunnen halen. En dat is dus eigenlijk het meest zorgelijke van deze stoffen. Zo weinig en dan zo ernstige effecten. En deze stoffen zitten dus gewoon in mondkapjes. Want je noemt het in... mondkapjes. Wij waren al tot een conclusie gekomen, een heleboel mensen, dat het niet zo verstandig is om een heleboel redenen om een mondkapje. Ja. Een petrikapje, biologische oorlogsvoering haal je heel dichtbij. Ja. Maar goed, er komt dus een argument bij. Maar het blijft een boeiend aspect van die dosis-effectrelaties. Hoeveel van iets is nou schadelijk? Aantonen van hoeveelheden. Tegenwoordig is onze detectieapparatuur dusdanig nauwkeurig dat je de minimste hoeveelheden kan aantonen. Dat hebben we bij de PCR-test gezien. Ja. Je kunt PCR's waarde van 37 wordt nog positief gerekend. Heb je één molecuul, één gen, één fragmentje van een virus, heb je opgekweekt tot een detectielimiet.
Ja, dus het is natuurlijk bizar. Ja. En dat zullen we steeds meer gaan zien. Dat er paniek gecreëerd wordt rondom een bepaalde stof. En dan wordt het een giftige stof genoemd. En, ja. Noem maar wat. Dus dat is een hele interessante discussie. Die ja. We, ja. Ik vind ja. jullie een hele interessante stichting. Maar zeg je dan dat je denkt dat het niet toxisch is in die aantallen? Of begrijp ik je dan verkeerd? Dat is inderdaad de dosis-effectrelatie. En dat is een hele belangrijke waarvoor de wetgever vaak de bocht afsnijdt via lineaire dosis-effectrelaties. Die toont ergens een schadelijke concentratie aan. En dan veronderstelt hij naar nul een rechte lijn. En dan gaat een factor 100 lager zitten en zegt, nou, dat is de limiet. Terwijl er vaak in de toxicologie is er een soort hormese, een drempel, met straling ook, waaronder een effect niet waarneembaar is. Of misschien zelfs wel gunstig, zoals met straling. Maar dat komt dan helemaal niet uit de verf. Met andere woorden, je maakt je normen veel te streng. Dus ja. Die factor 100 lager dan iets schadelijks, nou ja. Dat is die. Maar bij PFAS zie je eigenlijk totaal het omgekeerde. Toen begon in 2006 werd de giftigheid van de PFAS werd vastgesteld. En door de jaren heen is het wel een factor 1000 is het naar beneden gesteld. Men ontdekt steeds meer dat het veel giftiger is. Zelfs het RIVM geeft ook toe. We zijn eigenlijk geschrokken van deze giftigheid. Normaal wordt de toxicologie wordt ook gedaan op dierproeven. En dan ga je kijken hoe het in een rat, weet je wel, in een hond, hoe dat reageert. En men was eigenlijk nog weinig proeven op de mens. En ineens kwam de ontdekking, hey, deze stoffen reageren in de mens heel anders. Dus want jullie hebben uitgebreid onderzoeken hier gedaan. Wat zijn de effecten op de mens? Dat is een heleboel. Ja. En wat we het eigenlijk het meest ernstig vinden is de afname van de immuniteit. Dus je krijgt een verlaagde immuniteit. Dus weet je gebruikt eigenlijk mondkapjes om jezelf te beschermen. Weet je, tegen weet je wel, een virale weet je wel, of bacteriële infectie. Maar in feite wat er gebeurt is dat je jezelf eigenlijk beschermt met stoffen die datzelfde effect weer naar beneden kunnen doen. En daar heb ik het meeste zorg eigenlijk voor de kinderen en ouderen die deze mondkapjes dan moeten dragen. Dat het eigenlijk een soort tegengesteld effect heeft. En ik vind eigenlijk dat ook een taak had moeten zijn van de overheid, van de RIVM, dat zij dat van tevoren hadden moeten checken, weet je wel, daar proeven op doen. In hoeverre kan je dat weet je wel verplichten? Want er zitten wel risico's aan. En ik snap het ook wel dat ze dat hebben gedaan. Weet je wel, waterafstotend. Weet je, want als je vochtig mondkapjes hebt, dan kunnen allerlei bacteriën zitten. Snap ik. Maar dezelfde tijd zijn die stoffen, er worden steeds duidelijker, die stoffen hadden eigenlijk nooit gemaakt moeten worden. Hebben wij nu een PFAS-crisis? Dat wordt wel langzamerhand duidelijk. Ja. Ja, je ziet het overal. Weet je wel, in Zeeland zie je het ook al. Drinkwater. Ik woon aan de Schelde. Hè. Ja. Ik kom uit Zeeland, Middelburg, ligt op Walcheren, Westerschelde. Heel veel vanuit Antwerpen wordt natuurlijk onze kant op geloosd. 3M-fabriek. Ja. Ja. En daar leeft het eigenlijk heel nadrukkelijk pas een jaar of twee in de media. Maar dat vind ik verwonderlijk, want al decennia lang wordt dit spul gebruikt. En daarvoor heb ik ook dat plaatje hier. Moet ik misschien eventjes ook zetten. Van. We hebben dus ontdekt dat dat is de Europese Voedsel- en Warenautoriteit. Dat eigenlijk de PFAS, dat staat al tot hier. En wat doet men? Men gaat nu iets verplichten waar al die stoffen in zitten. Waar je denkt van ja, dan kan je. We cross the line, zeggen we dan. We zijn over de lijn. Stichting Toxico Watch heeft dat dan in kaart gebracht. Ik ben heel benieuwd naar jullie artikel. Ga ik morgen meteen lezen. Ja, die zijn ook net op je beeld, of althans een deel ervan. Ja. Graag, weet je wel. We hebben als stichting de Groene Rekenkamer. Ja. Ik treed graag in dialoog, in debat met jullie. Publiceer een artikel bij ons. Dan kunnen we daar een hoor, wederhoor enzovoort iets over opzetten. Ja. Want Jaap Hanekamp hier ook wel eerder te gast geweest. Die is ook een toxicoloog, chemicus. Ja. Heeft dit onderwerp ook al behandeld. Ja. En daar toch een heel grondig artikel over gepubliceerd op zijn eigen blog, jaaphanekamp.com. Ja. En daar een hele andere conclusie aan verbonden.
Okay. Dus ik, ga het heel graag toetsen. Abel, wat moeten we dan doen? Want als ik je zo hoor, dan zit PFAS eigenlijk overal. Het zit in mijn tandpasta, het zit in een mondkapje, het zit in mijn pan met mijn antiplaklaag. Het zit in mijn jas, het zit in mijn schoenen. Wat kan ik nog doen? Dat is het punt. De industrie is eigenlijk veel te ver gegaan. Weet je al, met de ontwikkeling van deze stoffen en overal maar in te stoppen. Zonder dat ze eigenlijk. Want eerlijkheidshalve moet ik wel zeggen, ze wisten dat deze stoffen gevaarlijk waren voor de gezondheid. En toch is men doorgegaan op deze weg. En nu staat aan, weet je, een grote groep van toxicologen zegt, we moeten de groep, de hele familie van PFAS, moeten we verbieden. Ja? Wow. Ja, we praten dus wel over 4 tot bijna 10.000 stoffen. Hè? Ja. En je zegt, ze wisten dat het schadelijk is. Ja. En toch gaan ze ermee door. Nou, straks komt er misschien wel weer. Komen er misschien wel weer maatregelen waarbij iedereen die mondkapjes moet gaan dragen? Wat kunnen we dan het beste doen? Die mondkapjes moeten eerst heel duidelijk gecheckt worden. Weet je wel, of dat niet een schadelijk effect kan hebben naar de mensen. In ieder geval zou je alternatieven moeten vinden voor die PFAS. Maar dat hebben jullie al gecheckt en je zegt, dat is zo. Het is schadelijk. Die PFAS moet eruit. Er moeten nieuwe producties. Dus al die productieeenheden in China. Maar dat wordt de hele moeilijkheid. Probeer die maar, weet je al, te zeggen van, je moet die PFAS eruit. En PFAS is een verdienmodel. Weet je al, daar is zoveel geld in verdiend. En ik vraag me af of de fluorindustrie daar. Duidelijk. Ja. Abel, hartelijk dank voor jouw bijdrage. Dan gaan we nu naar Black Box Insight.